is het met u? Goed. Het is een spannende tijd, maar daar gaan we het zo vast over hebben. Waar bent u geboren? Ik ben geboren in een dorpje in Twello. Dat is een dorp tussen Apeldoorn en Deventer aan de grens van de IJssel in Gelderland. En wat voor kindje was u? Ik ging op pad. Ik was onderzoekend, nieuwsgierig. Op zoek naar wat er buiten te doen was. Hoe lang werkt u al met mevrouw Boerkamp? Met mevrouw Boerkamp vanaf 1991. En ik zit hier in Purmerend, ooit op een andere locatie in de Koepelkerk begonnen in 1981. Dus straks 1 januari 2021, 40 jaar. Was u een rebel? Nee, als kind niet. Als tiener misschien. Wat voor schoolopleiding heeft u gehad? Na de lagere school ben ik naar de MULO gegaan, heette dat toen nog. Toen heb ik een jaartje gewerkt. In een boekhandel en op een kantoor. En toen, ik wilde eigenlijk al absoluut naar de HAVO, maar ik ben de jongste in een gezin van 9. En voor mij waren mijn 4 andere zussen niet naar een voortgezet onderwijs geweest, behalve de huisartschool. En mijn moeder dacht dat dat voor mij ook wel zou deugen. Daar was ik het toen niet mee eens. In die zin was het wel redelijk rebels. Op mijn 12e heb ik met wat moeite gezorgd dat ik naar de MULO ging. En uiteindelijk, zeg maar, na dat jaar werken naar de MULO ben ik 2 jaar de HAVO gaan doen. En daarna ben ik naar een soort sociaal creatieve opleiding in Amersfoort gegaan. De SPO Middelo, daar heb ik gestudeerd voor sociaal-cultureel werker en dramatherapeut. Toen ben ik aan het werk gegaan en uiteindelijk ben ik op de toneelschool in Amsterdam beland. En daar heb ik de opleiding docent drama gedaan. Ik ben de secretaresse van MIEP en tevens moeder van 2 volwassen zoons en oma van een hele leuke lieve kleinzoon. Ik werk hier dus als secretaresse en ondertussen ook als functioneel beheerder. Dus ik probeer ervoor te zorgen dat de software die we gebruiken doet wat die moet doen. Wat was de drive achter al die opleidingen? Had u al een idee van ik wil in het theater, ik wil bekend worden? Nee, zeker niet toen ik dacht ik wil naar de HAVO in plaats van de MULO. Dat was gewoon, dat vind ik leuk. Ik vond leren leuk. Ik zat op een meisjesschool, de meeste van mijn vriendinnen gingen naar de HAVO. Dus sowieso wil je dan bij je groep blijven. Precies wat ik zei eigenlijk, van ik wil kijken wat er in de wereld is. En ik had het idee dat de opleiding mij dat in ieder geval zou kunnen verschaffen. Zit u lekker rustig? Ik zit heel rustig in een leeg theater. Doet dat zeer een leeg theater? Op sommige momenten wel, ja. 'S Avonds hoort het publiek in te zitten tijdens een voorstelling. Dat is nu even een rare periode. Wanneer kwam Purmerend en de Purmerijn in beeld? Dat was najaar 1990. Ik was toen voor het grootste deel vrijwilliger in een theater in Amersfoort. Theater De Lieve Vrouw. Voor een deel was ik er adjunct. Dus het was een bijzondere combinatie. En ik wilde eigenlijk wel een fulltime baan. En dat was in die tijd niet heel simpel in de culturele wereld. Maar op enig moment kwam zomaar de baan als programmeur, publiciteitsmedewerker van de Purmerijn, op mijn pad. Ik werd gebeld met de vraag of ik wilde solliciteren. Nou, dat was helemaal bijzonder. Dat heb ik gedaan. En tot mijn grote verrassing en blijdschap werd ik toen aangenomen. Dus dat is najaar 1990. Dan heeft u haar binnen zien komen als vrijwilliger. Ik heb haar binnen zien komen. Ze was er ineens. Het ging een beetje via de achterdeur. Maar toen was ze programmeur, werd ze programmeur en deed ze publiciteit er ook nog bij. Ik weet nog dat ik toen in Purmerend ging kijken, want ik kende de stad niet. Ik was er nooit geweest. Ik woon in Amersfoort. En kwam hier terecht in de pauze van de voorstelling van de Purmerendse operette. Die in het openingsjaar van de Purmerijn helemaal een eigen operette hadden geschreven. En hoe lang werkt u al met mevrouw Boerkamp? Ik ben hier in maart 2006 begonnen in de Purmerijn. Dus dat is inmiddels alweer 14 jaar. En ik kwam terecht in hun loterij en bingo.
Dus dat was een hele bijzondere kennismaking met zowel Purmerend als de Purmerijn. En u woont nog steeds in Amersfoort? Nee. Ik ben eigenlijk nadat ik een jaar hier had gewerkt in Purmerend komen wonen. Ik woon in de Benacht Nieuwe Tijd, een van de leukste straatjes van Purmerend. Geweldig. Dus u bent een Purmerender geworden? Ja, na 30 jaar kun je dat wel zeggen bijna. En in 2005 is ze directeur geworden. Ik ben toen ook een stapje hoger op gegaan. Vanaf toneelmeester naar hoofdtechniek en facilitair en verhuur. Dus ja, we hebben eigenlijk een beetje de hele geschiedenis van de Purmerijn meegemaakt. Ik heb zeg maar vanaf 1990 hier gewerkt. Toen was Dick Hansen directeur. Die was ook afdelingsmanager, heette dat toen binnen de gemeente Purmerend, van de afdeling maatschappelijke ontwikkeling. Dat is een jaar nadat mevrouw Boerkamp directeur werd. Ja, dat klopt. Hoe bent u hier gekomen? Ik werkte in eerste instantie bij de gemeente Purmerend bij de afdeling onderwijs. Daar werkte ik toen nog als uitzendkracht. En ik zag een interne vacature voor secretaresse van de directeur van de Purmerijn. En ik dacht, yes, werk in een theater, dat moet echt fantastisch zijn. En die had zoveel werk te doen dat eigenlijk hij absoluut de directeur van de Purmerijn was en de vertegenwoordiger van de Purmerijn in de stad. En in de dagelijkse praktijk deden wij het hier als team redelijk zelfstandig. En ik was een van die mensen. En uiteindelijk werd ik van programmeur adjunct in 5 jaar daarvoor, geloof ik. En daarmee eigenlijk ook beoogd opvolger van Dick. En dat is dus uiteindelijk in 2005 gebeurd. Was het voor de hand liggend dat zij directeur werd? Ja, dat denk ik wel. Ja. Ze zat hier al 15 jaar. Wist het reilen en zeilen van de Purmerijn, het personeel. En ze was een goeie. Dus wat dat betreft was het een logisch gevolg. In eerste instantie kreeg ik een afwijzing omdat uitzendkrachten toen niet mochten worden aangenomen in een interne procedure. Dan wordt u in 2005 directeur. Is het niet zo dat u dan een situatie aantreft waarvan u zegt, had ik niet op gewekend, want u was hier al 15 jaar. Ja, zeker, ja. Maar waarvan dacht u, als ik directeur ben, ga ik dat gelijk veranderen? Dat was eigenlijk niet eens zo ontzettend veel op dat moment. Omdat we eigenlijk, wat ik net zei, als team hier best al wel redelijk zelfstandig aan de slag waren. Ik denk, op elk moment als er een nieuw iemand uiteindelijk eindverantwoordelijk wordt, ga je dingen proberen te veranderen. Maar de interne procedure leverde niemand op. En toen belde Miep mij alsnog van, wil je komen praten? We hebben toen, wat ik me kan herinneren, in eerste instantie goed gekeken naar hoe de arbeidsvoorwaarden voor alle medewerkers waren. Of die gelijk waren, want dat was in de loop van de tijd, waren we echt gegroeid qua aantal. En dat was eigenlijk een heel natuurlijke groei. En dat is wat ik me kan herinneren, dat we dat echt op een rijtje hebben proberen te zetten. En hoe ging dat? Ja, dat was een heel leuk gesprek. Heel spontaan. Ik was natuurlijk super blij dat ik was uitgenodigd. En ik had ook wel het gevoel dat er een klik was. Nou ja, en dat bleek achteraf ook wel, want niet veel later kreeg ik een uitnodiging voor een tweede gesprek. En nog even later het bericht dat ik was aangenomen. Hoe goed was ze? Heel goed. Waarin? Miep ken als programmeur een heel mooi cultureel programma voor elk seizoen weer in elkaar draaien. Voor iedereen wat wils. Het populaire genre, het minder populaire genre, de dans, toneel, noem maar op. En daar weet ze een hele goede mengeling in te maken. Dat is echt een verrijking voor de Purmerijn geweest? Ja, zeker. We zijn vanaf 1990 van 90 voorstellingen in seizoen gegroeid naar 200 professionele voorstellingen. Dus ja, dat zegt ook wel wat. Wat heeft u dat gekost aan inspanning? Niet eens zo heel veel. Het hoort wel bij me, vind ik, om te zorgen dat iedereen binnen zo'n organisatie op dezelfde manier behandeld wordt sowieso. Dus ik denk dat het meer heel voor de hand liggend was dat ik dat ging doen,
dan dat het me veel gekost heeft. Wat ik me nog echt helder voor de geest staat, is het moment dat ik opgebeld werd thuis. Ik had een huis vol bouwvakkers, want ik zat midden in een verbouwing. En ik werd opgebeld dat ik aangenomen was. Dus ik schreeuwde zo echt midden tussen alle bouwvakkers. Yes, ik ben aangenomen! Was het wel eens lastig als u iets in haar hoofd had? Moest u het uitvoeren? Nou, lastig niet zozeer. Ze kan je goed enthousiasmeren, hoe je het wilt noemen. Uitdagen misschien. Aandragen, ja. Ze is een verbinder. We werken met een team hier in de Purmerijn. En daar is de verbinder tussen. Maar ook de verbinder tussen de culturele instellingen van Purmerend. Ja. Daar heeft ze ook een heleboel dingen in gedaan. Maar heeft ze dan voor uw eigen carrière ook belangrijke ingrediënten aangedragen? Ja, ik heb wel veel van haar geleerd, ja. Ja. Miep is een echt mensenmens. En zij betrekt mensen in wat ze doet. Zij heeft eigenlijk altijd, en dat vind ik heel erg knap, de Purmerijn in het, nou, het belang van de Purmerijn staat voorop. Maar daarbij verliest ze nooit het welzijn van de mensen uit het oog. En of het dan gaat om de medewerkers of de bespelers of het publiek, dat maakt niet uit. Ook de mensen binnen de gemeente bijvoorbeeld. Ze weet altijd heel goed hoe de belangen liggen en ze betrekt iedereen er altijd bij. En dat vind ik echt heel knap. Ze laat je wel groeien in je vak. Dus ze motiveert. Ja, ze motiveert. Ja, heel goed. Het is echt een verbinder, een mensenmens. En ze kan bijna met iedereen goed opschieten, denk ik. Zult u de missen? Ik zal er zeker wel missen. Maar dat zal ik pas misschien over een jaar merken. Dat kun je nu nog niet voorstellen. Je hebt 30 jaar samengewerkt. Dus. Bent u een sociaal mens? Voor zover je dat van jezelf kan zeggen wel, ja. Komende september, is het klaar? Gaat u met pensioen? Ja. Ziet u er naar uit? Ja en nee. Ik ben op dit moment eigenlijk in de situatie van de corona-omstandigheden, zeg maar, in de hele wereld en in het theaterland, drukker dan ooit. Dat had ik niet verwacht, hè, want alles was klaar voor het seizoen. Maar alles is ineens anders. Dus daar probeer ik me in de laatste maanden dat ik aan het werk ben op zo goed mogelijke manier toe te verhouden. En te zorgen dat we uiteindelijk toch gewoon in september een mooi programma hebben staan. Dat vind ik heel interessant ook om te doen. Het is ook spannend, want het gaat met veel verliezen gepaard, hè, zeg maar. We hebben een heleboel voorstellingen niet kunnen doen. Daar zijn we over aan het denken, omdat er komt. Compenseren naar de producenten en naar de artiesten die heel lang geen salaris ontvangen. Dat is best wel een ingewikkeld, maar ook interessant proces. En soms denk ik in deze periode van ik ben de voorstelling van de ene maand naar de andere aan het verplaatsen. En waar eindigt het? Houden we überhaupt nog een theater en een goed werkend theater over? En in die zin zou ik eigenlijk wel over een jaar willen kijken. Dan ben ik redelijk in rust, schat ik in. En dan hoop ik dat het met het theater ook weer zo is. Ze is heel erg creatief, hè? Dat is echt wel echt een hele goede eigenschap van haar. Maar vaak dat creatieve op het laatste moment komt. En dat wil dan nog wel eens stress geven. Wat is uw beste herinnering aan Miep Boerkamp? Mijn beste herinnering, mijn mooiste herinnering, dat was met het 25-jarig jubileum had ze op de Koemarkt een hele grote voorstelling ingekocht en gemaakt. En daar zat nog wat organisatie omheen. En dan gaat 's avonds die voorstelling met een optocht draaien en dan gaat Miep op de fiets als de grote leider vooruit en belt je even op van let hierop, let daarop. En dat was wel een leuk moment, een hele mooie herinnering. Wat wenst u aan voor de toekomst? Rust, denk ik vooral. En dan met name de rust vanwege alle toestanden nu met corona. Kijk, begin van dit seizoen, toen dacht ze, nou, we gaan het laatste seizoen in. En eigenlijk staat alles wel goed op de rit. En ik ga het mooi afronden. Hè? Dus nog een mooi nieuw seizoen geprogrammeerd.
En het was net aan klaar. En nou ja, toen begon de coronanarigheid. En ja, dat vraagt gewoon veel van haar, van iedereen natuurlijk. Maar ik denk dat het heel fijn is als ze straks ja, gewoon even kan zien dat het goed achter is gelaten. Dat mag je perfect doen. Hoe wilt u het theater achterlaten? We hebben het er net al over gehad, die coronamaatregelen of coronacrisis die we op dit moment hebben. Dat is natuurlijk, ja, geeft een streep door alles. Ja. Hoe wil u het theater achterlaten? Ik hoop nog in zo goed mogelijke omstandigheden. En met een team wat altijd al heel gedreven en betrokken was. En ik hoop dat ze dat blijven. Moeten wij even stoppen? Even stoppen. Als u er nou in twee à drie zinnen zou moeten bedanken voor wat ze al die jaren gedaan hebben, wat zou u dan zeggen? Dat ze de Purmerijn zo groot heeft gemaakt. Dat, van het begin tot waar we nu staan. Hè? Van de zeil van 90 voorstellingen naar 200. En aan de wiegen staan van Reuring in Purmerend. En ja, dat soort dingen allemaal. De verbintenis tussen de culturele instellingen. Het hart voor de amateurs in Purmerend. Maar ook voor de professionele voorstellingen. De laatste vraag. En neem gerust uw tijd. Wie zou u in het bijzonder willen bedanken? Dat gaat eigenlijk om dezelfde mensen die ik een mooie toekomst in dit theater wens. Want zeg maar de samenwerking tussen alle mensen die voor of achter de schermen bezig zijn. Degene die op het podium staat, maar ook degene die de koffie schenkt of wie als aanneemt. Dat hele verhaal dat heeft gemaakt, omdat we dat naar mijn idee op een goede manier met elkaar doen. Dat mensen zich hier wel bevinden. En dat wil ik graag als herinnering hebben.